Ik ben Hans van der Veen. Of kan ik op televisie? Ja, is. Doe. Mooi. Kijk al. Hans van der Veen, Utrecht-Fan. Ik ben 45 jaar. In hobby's binnen. Mijn hobby's zijn voetballen. En ik ben zelf chauffeur. En ja, dat weet ze wat. Trouwtrein ben. En ik ben Utrecht-Fan. Van waar rekkers toen in de heegste versnelling? Van waar? Van waaruit ik in de heegste versnelling? Van mijn vrouw? Waarom? Omdat ik er mal mee ben. Nee, hoeveel hier nog steeds? 22. 22 hier? Ja. Geweldig, joh. Nou. Super, super. Super, hè? Nog 14 seconden. Oké. En maar... Best. Nou, Bril op, als je op je negen bent. Oké. Oh. Even in de camera. Ja.